Wim, Ja, je hebt weer goed nieuws voor ons. 29 mei. 29 Ja? mei vandaag, maar 29 mei 1898, toen heeft de stichting in Zweden de Nobelprijs ingesteld. Dat is toch een belangrijke prijs, een van de belangrijkste prijzen die ze op in de leven kan winnen. Een internationale prijs voor de wetenschap, voor de vrede. Alleen de grote mensen daar kregen die. En Alfred Nobel, die heeft hij ooit een slot instellen, want hij voelde zich een beetje schuldig. Hij had het dynamiet uitgevonden en nog een paar explosieven die ook tijdens oorlogshandelingen gebruikt worden. En om dat nu een beetje te vergoeilijken naar de wereld toe, heeft er 1 miljoen euro, althans dat zou het nu waard zijn geweest, laten te beschikking stellen voor zijn eigen prijs. En dat is maar één Limburger ooit die erin geslagen is om de Nobelprijs te winnen. En wie was dat? En dat waren in 1936 was dat een Maastricht te benen, Pie de Bey. Pie de Bie zeggen ze in Maastricht. Pie de Bie, ja. En dat waren een scheikundige. Dat waren een van de knapste denkers. Die is met zijn apparaatje ik nooit niks van snap. Die is zelfs op postzegels verschenen, dat mannen. En niet alleen in Nederland, maar die is op een Hollandse postzegel, zal ik maar zeggen. Maar die is zelfs in Ghana ook op een postzegel verschenen. Dat werd iets over de omvang van Pie de Bie. Misschien wel de belangrijkste Limburger ooit gehad hebben. Alleen, die man die gaf leiding aan een instituut in Duitsland. En dat was in de jaren 30. En dat werd zo worden waangeheid. Op een gegeven moment heeft zich dat ook geassocieerd, een heel klein beetje, met dat Duitse Rijk. Had daar zelf helemaal niks met op, maar hij moest natuurlijk brieven ondertekenen. Hij moest Joodse collega's aanzeggen dat ze niet meer in die sociëteit mochten zitten. Maar dat heeft allemaal een opdracht gedaan. Op een gegeven moment is een onderzoek geweest wat in Vrij Nederland is gepubliceerd. En op grond daarvan is de Peter de Bey-prijs aan de Universiteit in Maastricht gewoon afgeschaft. En terwijl de man eigenlijk helemaal niks had met die Duitsers. De man is nota bene in 1940 naar Amerika gegaan, heeft een belangrijk onderzoek gedaan. Die had helemaal niks gehad met die Duitsers. Alleen, hij werkte toen voor een Duits instituut. Maar door een misverstand hebben ze hem dat kwalijk genomen. In Utrecht ga je ook een hele belangrijke wetenschappelijke prijs ingesteld. Maar in Utrecht hebben ze hem gerehabiliteerd. Alleen weer hier in Limburg, we menen nog Roomster aan de post moeten zijn, maar hebben hem nog steeds niet gerehabiliteerd. Dus ik doe nogmaals een oproep. Peter de Bey, de grootste wetenschapper dat Limburg ooit heeft voortgebracht, laten we hem aan de Universiteit van Maastricht weer rehabiliteren. Dan is zijn status gedienstig gedaan, want dat was een van de grootste. En dat hebben we gewoon niet goed behandeld. Goed, nu gaan we over naar de dag van vandaag, want dus ik ben een beetje verbrand. Ik ben gisteren naar Vorstelijk Torren geweest. En Vorstelijk Torren, dat is een geweldig evenement geweest, maar ik heb het in de zon gezet en dat ken ik gewoon niet tegen. En hoe was het zo? Het was geweldig. Ja? Hier zijn een paar beeldjes, het was hartstikke druk, het weer was goed. Allemaal vorsten die ooit in Torren in die stiften hebben metgemaakt. Er is een slag geweest, een chaterie in de Velser. Het was een fantastisch festijn. En waarom is dat nu geweest? Want dan kom ik er weer even op terug. Er wordt 200 jaar blaasmuziek in Tor. 200 jaar blaasmuziek. En dat is altijd gelieerd als het over die lengte van jaren gaat aan de buk van Tor. De wedstrijd op twee, de buk en de geiten. Maar die buk, die zijn wat ouder, die bestaan 200 jaar. En om dat nu te vieren dit jaar, hebben ze onder andere Vorstelijk Torren geassocieerd. Een geweldig feest, moet ik zeggen. Ja, het was echt druk. En op dat feestje hebben ze natuurlijk ook wandelgangen. Ik ben er zo die wandelgangen gelopen. Want de Buk in Tor, die doen alle koninklijke verplichtingen, maar hebben ze ook geiten. En die geiten, dat zijn de kerkelijke. Ja. Dan heb ik me laten vertellen, mocht ik eigenlijk niet zeggen, dat de processen dit jaar niet doorgaat. Want de processen, dat is weer iets kerkelijks. Ja. En de kerkelijke Sint-Michael, die kennen niet op de dag dat de processen gaan, heb ik me laten vertellen. Niet. En ik heb dan met iemand gesproken uit de kerk en daar waren daar zeer verbolgen over. Nu moet waarschijnlijk de processen in Torren werden afgelast, omdat hij hem niet kent, omdat ze aan wereldse geneugden moeten doen, namelijk een concert geven in Eindhoven. Jammer, ene plaats wordt die traditie in stand gehouden en op de andere plaats, in datzelfde dorpje, wordt die traditie van zo lang weer processen, die wordt dan weer afgebroken. Dat is toch een beetje jammer. Ja. En in diezelfde wandelgang trof ik ook een oud-notaris van Tor. Meneer Smits, daar zat ik dan even in de tribune in die volle zon. Ja. En die vertelde me weer, de drumband van Harmonie Concordia uit Obicht hebben een geweldige prestatie geleverd. Ze zijn afgelopen weekend hebben die deelgenomen aan een internationaal mars- en showwedstrijd in Hamond in België. Met heel veel Europese deelnemers. En ze hebben daar 92,6% gehaald. Dat is fantastisch, met lof van de jury. En dat is een geweldige drumband. Het concours zelf, dat is het op één na belangrijkste concours voor harmonieën en fanfare drumbands voor mars- en showwedstrijden ter wereld. Het belangrijkste is natuurlijk hier in Limburg, het WMC in Kerkroo. Maar dat is ook een heel belangrijke wedstrijd in Hamond. Dat hebben ze in de hoogste divisie gewonnen. Notabene met composities ook weer van Limburgers. Etienne Hoebe, die dirigeert dat hele stel, die dirigeert dat drumband. Die heeft er 2 exposities van uitgevoerd. En van Gian Prinsen, een jong uit Zittert. Ook daar zijn 2 exposities van uitgevoerd. Dus geweldig nieuws weer. Limburg heeft weer eens de top bereikt bij die harmonie- en fanfare-sectie. In dit geval dus de drumbandwereld. Goed nieuws. Ja. En op let wil ik toch nog even vertellen, goed nieuws in mijn eigen dorp. Want ik ben zondag naar het Schuttenfeest geweest in Stein. Dat wil zeggen, die houden dat in de Maasbandje. En wat eigenlijk nooit gebeurt in Limburg, wat eigenlijk zeldzaam is dat het burgerscheerte gewonnen is door de burgemeester. Oh, echt? Ja.
Nou. En de wedstrijd die laatste tijd is GroenLinks een beetje slecht uit nieuws gekomen. Die hadden ruzie, die stapte weer uit die coalitie en weet ik wat allemaal. Maar Anton Barske, de burgemeester van Stein, die heeft GroenLinks hoog gehouden. Die heeft ze weer terug aan de top geschoten. Want hij is burgerkoning geworden in Stein. En dat kunnen we eigenlijk nooit voor, want de meeste burgers van die burgemeesters zeggen van laat hem maar aan een andere gewoon. Want dat schept een hoop verplichtingen. En de burgemeester is dan verplicht naar alle grote schottenfeesten in jacket mee te gaan. Waar of gij weer, burgemeester van Stein moet metlopen. Een privilege wat vroeger wel was in die Balkanlanden, zou ik maar zeggen, als ze dat vroeger ook, als dat dan de oproep van zo'n staat won, dan mocht hij uit zijn eigen regering één persoon verwijderen uit de regering. En dat is natuurlijk jammer, want Anton Barske heeft in Stein een hele lastige gemeenteraad, dat kan ik je verzekeren. Maar hij mag helaas niet zijn de grootste oppositieleider, ondanks dat de Schotterskoning is nu geworden, uit het parlement verwijderen. Waar vroeger wel, maar dat is hier in het Westen eigenlijk afgeschaft. Dat is jammer. Maar ik wil er toch met enige hulde voor Anton Barske, de enige GroenLinks-burgemeester die we in Limburg hebben. Burgerschattenkoning van Stein. Nou, hulde voor Steen. Dankjewel, Wim. Dankjewel.